Volksimpex, dat wordt een import- en exportbedrijf van de politieke partij Percaya Luhur. En daarnaast wil men zorgen voor werk voor drop-outs. Vandaar dat men denkt in de richting van thuiszorg. Voor wat het import-exportbedrijf aangaat, Volksimpex PL, en ook nog hun thuiszorg. Daarover heeft de voorzitter van de partij vandaag een persconferentie belegd. We voeren nu naar de persconferentie van de Percaya Luhur. Raj Mahango legde de volgende beelden vast. Wij hebben u uitgenodigd voor twee zaken. Eén, launchen van onze NV Volksimpex. De naam zegt al, volksimport-export. En dan ook over onze staatsthuiszorg. Maar dan beginnen met de NV. Ja. De NV Volksimpex, ja, is een grote organisatie, een nieuwe organisatie. En voor transparantie hebben wij hier de statuten van de NV. Hier hebben we de inschrijving van de Kamer van Koophandel. Als jullie behoefte hebben, kunnen jullie dan zo inpakken. Wat de NV inhoudt, eigenlijk moeten we de NV zien als de distributeur, de maatschappij dan die de winkels moeten voorzien van basisgoederen. Ja, je weet wel, iedereen klaagt, dingen zijn duur, 2 maal, 3 maal, maar wat moeten we doen? Ja, de controle is niet zo geweldig en daarom proberen wij een eigen NV op te richten. De NV is ten doel eerst 1 om het volk te helpen van goedkope basisgoederen. 2 om ook de handel te controleren. Het mag niet zo zijn dat wanneer wij allemaal zeggen we willen het volk helpen, ons streef is 10% winst, maximum 10% winst, en dat andere 30% vernemen. En door deze NV op te zetten met volkswinkels, zodoende kunnen wij dat even in balans brengen. Ik mag je vertellen, geen enkele handelsmaatschappij heeft zoveel klanten als deze NV. Dat ben ik zeker. Nog Combi, Markt, wie dan ook. Wij werken met ons volk. Volk die ons hebben geplaatst. Daarvoor, wij gaan het volk niet alleen nodig hebben voor de verkiezing. Hallo, hallo, stemmen jullie op PL? Nee, wij willen het volk helpen, waar het mogelijk is. En daarom zeg ik, deze NV is een grote organisatie en die is dan als werkarm die volkswinkel. En nu al, ons streef is naar 25 dit jaar. We hebben nu al, we naderen de 15. Vandaag straks gaan we naar Domburg, 12e Zijstraat, een grote volkswinkel opzetten. Vrijdag zijn wij in Sinabo in Kommerwijnen. Zaterdag zijn we in Para, La Filancia en zondag in Marienburg. De bedoeling is dat we in alle districten zo'n volkswinkel gaan opzetten en in alle soorten. Met andere woorden, dus deze NV is gegarandeerd van de distributie. Anders zou zijn een gewone NV bijvoorbeeld is afhankelijk van derden, is afhankelijk van meneer, gaat die persoon bij mij inkopen doen? Nee, deze NV is gegarandeerd van een aantal volkswinkels. Dit jaar willen we brengen naar 25 en ons doel is om meer volkswinkels op te zetten. En dan heb ik ook gezegd van dat het doel van de NV primair is om het volk te helpen, ja, wat mogelijk is, aan basisgoederen. En 2 is dan om dan de handel in balans te brengen. We zijn niet blij als we meer verkopen. Ik heb bij die andere klaagdag voorzitter, in het begin wordt heel goed. Ja, mensen kopen heel veel, maar de laatste tijd is de verkoop gedropt. Maar waarom? In Nikeri bijvoorbeeld. In Nikeri was een liter olie, een fles olie 50 gulden. Met de komst van onze volkswinkel, 42,50, heb je bijna nu de meeste winkels in Nikeri gedropt naar 42,50. Dat wil zeggen, dus dat het werk
En de mensen gaan niet alleen bij ons, maar wij proberen dan de balans op te brengen. Want als we het kopen voor 37,50 of voor 40 gulden, dan kan je niet verkopen voor 50 gulden. En dat vinden wij prijsopdrijving. Je kan de prijsopdrijving in balans houden als je daarnaast in de buurt een volkswinkel plaatsen. Ja, met alle respect van HI, die doen hun best controle, maar HI kan onmogelijk elke dag de prijs controleren. Maar terwijl wij aanwezig zijn, bijvoorbeeld op Domburg, dus dat de prijzen die wij verkopen goedkoop zijn. We hebben actie bijvoorbeeld vandaag bij opening een pakje bout 170 gulden, ja, en zelf kom je maar zijn andere 180, 185, dus de andere gaat 200. Rijst hebben wij inkoopprijs voor 130 gulden en de andere plaats 150 gulden. Met andere woorden, wij helpen niet alleen het volk aan basisgoederen, maar wij brengen de handel in balans. We gaan de economie niet kapot maken, we houden er rekening mee. De winkels hebben ook hun vaste lasten, personeel betalen enzovoort. Maar het mag niet zo zijn dat je meer dan 30% winst maakt. En daarom, vandaar dat wij nu overgaan van, naast die winkels die we gaan zetten, laten wij dan zelf importeren. Nu doen wij met bevriende importeurs. Ja, als ik bij weet NV Dam of Haji de Vries een aantal dozen olie bestellen, dan zijn we gegarandeerd. Maar als we zelf importeren, denken wij dat de prijzen verder gedropt kunnen worden. En vandaar dat we, hoe kunnen we dat doen? Laten we dan een NV oprichten. Een NV hier is al gezegd van twee aandelen, aandelen van 1000 gulden. We hebben 5000 aandelen geplaatst, ja, en 50.000 aandelen van 100 gulden. Waarom 100 gulden? We willen dan het volk ook betrekken. Ja? Het geld gaat niet verloren, het geld wordt geïnvesteerd, besteed om goederen te laten halen. We hebben voor de goede orde hebben we raad van commissarissen, dat het betrouwbaar overkomt. Hier heb ik naast meester Chitani, hij is advocaat, hij is lid van de constitutionele hof. Ja? Meneer Loanju is jurist ook. Ja? Heel graag. Ja, dus dan hebben wij haar, we hebben dokter Jap, ja, Cardioloog. Ja, hartspecialist. We hebben Robert Zontik en mijn persoon adviseur-commissaris. We gaan in de toekomst aanvullen, want anderen die misschien aandelen willen kopen, gaat ook hun mannen willen plaatsen. Eén voorwaarde, we gaan niet duizenden aandelen verkopen, want het mag niet zo zijn dat een miljonair alle aandelen opkoopt. Want we willen niet werken voor het kapitaal, maar we willen werken voor het volk. Dus de controle is gegarandeerd. Hier zijn de statuten. De aandelen zullen zo eruit zien. Ja? De aandelen zal op naam, dus meneer Soentik of meneer Patrick, wie dan ook op naam. En elk aandeel, hoe klein het ook mag zijn, als een aandeel van 100 gulden, dan krijg je zo'n aandeel bij 100 gulden. Het voordeel hierin, in plaats dat u bij dat geld op de bank zou storten, kunt u dividend krijgen om de 6 maanden. Ja, we hopen dat wij de zaak goed kunnen draaien en we hebben vaste vertrouwen met het aantal winkels die we hebben, dat we een goede afzet gaan hebben. 2, je helpt jezelf, je helpt het volk om dan aan basisgoederen te kopen. 1, we gaan niet alleen aan importen doen, ja, want importeren brengt de economie niet vooruit. We moeten ook onze mensen de nodige motivatie geven. We gaan die mensen niet alleen motiveren. Hallo, stem op PL. Je wordt beleidsadviseur, stem op PL. Je wordt in dienst. Zoals u weet, er zijn overvloedige ambtenaren. Duizenden. Ja. En we kijken naar de mogelijkheid. Hoe kunnen wij dat organiseren? Hoe kunnen we dat aanpakken met de aangelegenheid van de regering? En ik als een van de staatsadviseurs wil ook mijn adviseur hierin brengen. Wat gaan we doen? We gaan ook de agrarische sector proberen optimaliseren, te promoten met kleinschalig bedrijf. We zijn nu al in Coroni een bijenteelt. We hebben een kwikkwieteelt. En hierin gaan de 6 augustus krijgen we kuikens in samenwerking met Heli Farms. Gaan we ook kuikens verkopen.
En we gaan voor zorgen. Mensen die het echt niet hebben. Mensen die zich willen participeren en actiever zijn. Kunnen de keukens betrekken. Kunnen ook het voer ook bij ons nemen. En om de 5 of 6 weken, wanneer het slachtrijp is, kunnen we het ophalen. Met andere woorden, de mensen die dan met ons samenwerken, is verzekerd van afzet van de slagkippen of eieren. We hebben ook hier eieren. En we gaan daar een soort forum maken. Misschien gaan we het PL-forum. Want die PL-forum gaan mensen arbeid kunnen creëren. Mensen kunnen helpen. En mensen worden betaald. En zo hebben de mensen één. Het volk is gegarandeerd van een goed voedsel. Kippen bijvoorbeeld. 2. De mensen die willen meewerken is gegarandeerd van een goede afzet. Dus dat proberen wij. En los van pleinveeteelt hebben wij gedacht in Marowijnen. En Marowijnen is dicht bij Europa. We gaan daar ook agrarische producten verbouwen. Want natuurlijk in samenwerking met LVV. Opdat het niet zo mag zijn zoals wij nu horen. Sopropos mag je niet exporteren. Boulanger mag niet exporteren. Dat mag je niet exporteren. In samenwerking met LVV willen we het goed doen. En dat wij goederen verbouwen. Dat we producten verbouwen. Vruchten en groenten. En dat het verkocht kunnen worden. We gaan gebruik maken van onze vriendschapsman met Nederlandse Antillen, met Aruba, Curaçao. Nu Venezuela komt uit te vallen. Dat willen we gaan inpassen. Het probleem met onze handel is de logistiek. Je kan de mensen stimuleren om producten te verbouwen, maar hoe is de afzet? Hoe is dan de vraag? Toen ik in Holland was, goederen die naar me importeerden, je kunt je voorstellen, KLM toen, betaalde ik 3,30 per kilo Nederlands. Terwijl dezelfde KLM, die dochters ondernemen Martinique Air, betaal je $90 in Santo Domingo. Met andere woorden, doordat die vrachtkosten goedkoper is, gaan onze exporteurs, groente-exporteurs en groenteverbouwers naar Santo Domingo om daar goederen, om dat landbouwproducten te verbouwen. En dan is de concurrentie hier weg.